Ja, nou. Zijn we in Friesland? Nou, heb ik geen gelijk aan te zwaaien. Maar dat zei ik, wat zei ik? Maar je hebt net bij het eindstaande, hè? Nee, we zullen hier achter van ons komen. Dan hier we wat in het uitspreken en dan... En dan gist weer even zien. Ja, dan zullen we weer even maar voorop blijven. En dan tussen terug een fijn in de louten. Of is het te leiden? Nou, het is in de Leiden, hè? Het is in de leiden, hè? Ja, zie, ik maak ook even een beetje om in Fries kwerkje, hè? Ja, zeker. Ja, maar je bent mooi voort. Ja, ik ben hartstikke mooi. Zit op een uitrijden. Maar ben je met de boot? Ja, zeker. Die lijkt achter jou. Dit is je boot. Ja, Ja, zeker. Uit de wiel gaan, jongen. Ja. Hé, maar ik ga even, doe eens geen Facebook vrienden met de BH. Nee, dat klopt. Ik had proberen, maar ik mocht er net meer bij. Nou, dat is wat. Hoe moeten we dit nou gaan? Nou is nog weer even onvrees, dan heb ik er even wat oors aan. Nou, dan doen we dat. Doen we dat? Oké. Nou, we gaan het even goed regelen, want deze man, die kan heel een goede ding regelen, hè? Ja. Dit is de Music Man, hij regelt alles. Zo is dat, Ja, precies. Allerlei leuke Nou, evenementen. wil je je naam nog even zeggen dan? Harry Vonk, evenementen. Live Harry muziek. Vonk evenementen. Nou, wat zei ze, Harry? Ben ik ook een beetje geschikt voor wij te zeggen voor die evenementen? Ja, zeker wel. Zeker Nou, dan maken hè? we nog maar even om de tafel. Ja, dat doen we. Ja, dus je moet al die trouwwerkje, hè? Ik wil best een beetje goed zien voor de lol. Nee, daarom. Harry Vonk, Top. dank u wel. Zijn we in Friesland, een fijne vakantie alweer.